Ging het niet zo makkelijk als tegenwoordig dat je een contract kreeg. Dus toen zijn we eigenlijk, kreeg door, we zien jullie erboven de Ajax 1 keer. Dus moet ik zoeken naar iets anders. Nee. En ja, toen had je nog geen zakenwaarnemers en dingen en dat iedereen je opving. Dus eigenlijk was je zo in de stripline van Ajax dat je had van, oké, er zijn ook andere clubs dan Ajax. Dus zodoende kwam ik ook bij RKC op een proeftraining. En training 's ochtends mee en eigenlijk moest ik meteen blijven zitten. Dat was bij Martin Hiel. Een contract voorgeschoteld en toen speelde ik bij RKC. Oké, en was daar derde keeper? Ja, derde keeper in het begin. Ja. Ook van Dijk en Galletje noemen. Ja. Ja. En daarna naar Volendam gegaan. Ja. Hoe waren die eerste jaren daar? Hoe ben jij daar ook terecht gekomen? Hoe ben ik daar terecht mee gekomen? Nou, op een gegeven moment naar 3 jaar RKC. Eigenlijk 2,5 jaar. En dan kreeg ik toch een beetje het idee van, ik moet spelen. Ik wil wat doen. Ja. En bij RKC mocht ik ook blijven. Alleen, ik zag toch meer de kansen ergens anders. En toen kwam er Volendam. En die bood eigenlijk aan van, kom hier keeper. En dan gaan we eens kijken hoe het komt. Ze waren ambitieus. En dus toen zijn we daar in gesprek mee gegaan. En ja, daar getekend eigenlijk. Ja, het ging eigenlijk... heel soepel. Ik voel me eigenlijk meteen thuis. Ja. Hoe waren die jaren, zeg maar? De eerste jaren was ik natuurlijk geen eerste doelman nog. Dat kwam pas toen we na het eerste jaar ongeveer waren. En na een half jaar kreeg ik de kans in de eredivisie. Ja, als je een kans krijgt, moet je meteen pakken. Dus eigenlijk doorgegaan. En het was best wel leuk en hectisch, omdat je als kleine club toch in de eredivisie kwam te spelen. Ja, het was echt leuk om mee te maken. En de eerste jaar, het is eigenlijk alleen maar aanpoten, hard werken en veel leren. Maar toen is de kans naar Ajax al gekomen. Ja. Natuurlijk een van de grote clubs van Nederland. Zeker. Hoe is het eigenlijk zomaar tot stand gekomen? Het is natuurlijk een hele grote stap van Volendam naar Ajax. Nou, eigenlijk, het was heel raar. Het was, we zaten, ik was net gedegradeerd met Volendam. Ja. En we waren, volgens mij was het net de open dag of zo. En ik werd gebeld van, hoe zie je, kijk je tegenaan de overstap naar Ajax? Ja, toen dacht ik eerst bij iedereen, wel een Kees Pakman in mijn team. Dus ik dacht, Kees, wat loop jij nou met de oude hoer en aan de telefoon? Nee, dus op een gegeven moment, het was toch wel serieus. En ik had nog geen contract bij Volendam, dus dan moeten de clubs eerst uitkomen. En dan ik. Nou, de clubs kwamen eruit en toen kon ik in gesprek met Ajax. Dus dat is natuurlijk een kans die je eigenlijk niet mag laten lopen. Ja, en wat was ook in eerste instantie, zeg maar, jouw gedachte van wat je daar kon gaan doen, zeg maar? Nou, het was duidelijk, ik zou derde keeper worden achter Maarten en Kenneth gewoon, volgens mij. En eigenlijk zorgen dat ze zo fit mogelijk zijn en zo het niveau mogelijk krikken. En zorgen dat je, op het moment dat je er moet staan, dan moet je er staan. Dus ja, dat was mijn taak. En, dat heb ik geprobeerd in te vullen. Hij is in Europa League. Ja. Toen kwam weer het moment dat jij aan de lach moest staan. Ja. Hoe was dat dan een keer? Nou, er was natuurlijk al de jurus met Kenneth. Dat ging al een paar weken vooraf. Alleen ja, Europa League, mooi in Moskou natuurlijk. Ja, is toch iets anders. Ja. Ik werd ziek die 2 dagen daarvoor. Oh. Ben ik ziek, dus ik had 2 dagen in bed gelegen. Moest ik een wedstrijd spelen. Dan dacht ik, jee, zo heb ik dit. Na 1,5 dag in bed liggen, één trainingje meegedaan, naar die wedstrijd spelen. Ja, ik voel me wel goed. Dus echt, die wedstrijd gespeeld. En dus ik was verloren. En eigenlijk, ik kreeg toen best wel commentaar naar die wedstrijd. En toen dacht ik, oké, mooie ervaring, ben in je zak stoppen en doorgaan. Ja, precies. Dus, ik heb me wel vermaakt daar. Toen wilde je weer wat meer speeltijd. En toen ben je naar Utrecht gegaan. Ja. Uiteindelijk heb je dan ook niet heel veel kunnen spelen, wel jong Utrecht een paar wedstrijden. Ja, het was zo. Contract, ik wilde dus gaan spelen, dus mijn contract liep wel voor Ajax. En toen ging ik beter in Utrecht. Nou,
klik was er meteen. Eigenlijk wilde ik meteen niks meer anders dan eigenlijk daar spelen, want ik voelde me gewoon echt op mijn plek daar. Nou, dat duurde wel een tijdje voordat we eruit kwamen. Nou, toen was het seizoen eigenlijk al begonnen. Ja, en Robin Ruiter op dat moment deed het gewoon heel erg goed. Ja. Dus ja, dan is er ook geen reden om te wisselen of iets anders te doen. Dus ja, dan schik je in de positie dat je op dat moment hebt. Dus ja, die probeer ik dan zo goed mogelijk uit te vullen. Want ja, je weet nooit wel de volgende, wat er kan gebeuren natuurlijk. Ja. Wel heb ik ergens gelezen dat je zelfs een goal hebt gemaakt toen nog. Ja. Ja. Maar we konden niks vinden op internet, dus kun je misschien zelf beschrijven van hoe dat doet. Nou, eigenlijk was het Almere City uit. We zeggen stormweer en zo. Dus ik kreeg een iets te korte trisselbal op de 16 meter. Nou, ik kon best wel ver uittrappen, dus ik raakte hem perfect. Maar op een gegeven moment, ik zit in een soort kluwen van jongens. En op een gegeven moment hoor ik mensen juichen. Nou, snel gebeurd. Nou, dus die bal vanaf de 16, die was overheen gegaan met een stuit. En die, door de wind kwam die zo hoog en die schoten er zo overheen. Nou, eigenlijk naar Utrecht, eigenlijk weet je, ik had 20 jaar, het is een 22 jaar gevoetbald, 7 dagen per week. Dus eigenlijk het lichaam was gewoon eigenlijk al pijnlijk. Maar het ging nog wel. Ja, okay. Dus ja, bij Volendam kwam eraan. En ja, ze wilden me graag hebben terug. Nou, oké. Okay. Nou, kijken hoe het mogelijk is en hoe we dat gaan invullen. Dus ja, op dat moment, de Zoom was al lang begonnen. En doorgaan, ja. Trainer koos voor iemand anders, voor Hobby Verhulst. Nou, oké, okay, dat is eigenlijk goed recht. Dus ja, daar kon ik achter zitten. Op het moment dat ik moest spelen, moest ik spelen. Maar de trainingintensiteit en de kunstgras. Op een gegeven moment was mijn Achillespees waren helemaal boom. Ja. Kon niet meer, ik kwam mijn bed niet meer uit, omdat ik gewoon niet meer kon lopen. Dus ja, dat was gewoon klaar. Ja, dat was eigenlijk wel een beetje. Dat was het mooi geweest. Toch? Dat was het mooi geweest en dat was klaar. En, ja, dat was het profvoetbal was passé. Je carrière best wel een tijdje duurt. Had je in de tijd ook naar het buitenland te kunnen of had je de ambitie om daarheen te gaan? Ik heb nooit de ambitie gehad. Nee. Ik heb wel een keer een gesprek gevoerd voor een club in Australië. Okay. Alleen, ja, dat is nooit doorgegaan. Maar okay. Voor de rest, nee, ik heb ook nooit de ambitie gehad. Nee. Maar had je ook nooit aanbiedingen gekregen verder dan die club? Nee, niet in ieder geval dat ik weet. Nee, ook niet. Nee, niet. Wat is uiteindelijk de fijnste club waar je hebt gespeeld? Kijk, dat is allemaal tweeledig, omdat je waar je prijzen haalt, die tijd voelt goed. Alleen ja, de leukste tijd, want ik had tenminste bij Volendam natuurlijk en bij Utrecht heb ik nog een hele goede tijd gehad, een leuke tijd. Maar ik heb natuurlijk heel veel prijzen gewonnen. Ja, hoe was het eigenlijk om de twee keer kampioen te worden? Ja, geweldig. Nou, voornamelijk de eerste keer dat je de 30e landstitel wint. En die laatste wedstrijd tegen Twente, waar je als je verloor was je derde en als je won was je kampioen. Nou, op de laatste speeldag, je kon het niet verzinnen. En je 30e landstitel natuurlijk met 3 sterren. Nou, verzin het maar. Nee, en je haalt het ook nog. Nou, ja, die spanning, dat kan je niet even naar. Dat neem je maar even mee. Goed, iets hebben we weer gehad. Ja? Wat vond je daarvan? Of kon je het wel lachen of vond je het vervelend? Nee, weet je wat het is. Kijk, ze scholden niemand uit. Mijn moeder geen beroep toe en dat soort dingen. En, ja, het ging je eigen leven leiden, omdat je er anders op reageert dan tegenwoordig. Ja. Dus ja, je moet er van je zwakte je kracht maken. Dus ja, ik heb altijd gezegd, laat ze maar, wij stonden laatst met Volendam, laat ze maar tegen mij ouwen. Ja, dan kan de rest lekker voetballen en dan zien we dat wel. Ik wil het hebben, dus ja, eigenlijk hebben we daar wat sterks van gemaakt. Ja, precies. Dus ja, en voor de rest, Dus niet dat je nou verder ging irriteren of zo, dat het elke keer bij een uitval was? Nee, nou, op een gegeven moment dacht ik wel van, na 10, 15 jaar dacht ik wel, dan misschien iets anders. Ja. Maar ja, het hoort erbij, dus ja. En dat is ook meer, dat nemen we ook mee. Ja. Welke spelers waarmee je hebt gespeeld zijn je het meest bijgebleven? Het meest bijgebleven? Nou, de meeste spelers die voetballen nog, dus die zie je nog. Ja, weet je wat het is? Je hebt met Suarez gevoetbald en met bijvoorbeeld Alain Dewey. Ja. Nou, weet je, dat waren voetballers dat je echt denkt, nou, buitencategorie. Ja, bijvoorbeeld in Stekelenburg, in die periode was ongenaakbaar. Ja. Je kon schieten wat je wilde, maar het gewoon blijft vast. Ja. Het sloeg nergens op, echt nergens op, zo goed. Dat heeft het met de carrière die je hebt gehad? Of? Ja, zeker weten. Ik heb zoveel mogelijk maar kunnen meemaken en kunnen doen. En
zoals je nu ziet, wat ik er ook na het voetbal bij kunnen gaan doen, ja, dat is ook gewoon, dat hoort ook erbij. Ja. Weet je, wat je allemaal hebt mee kunnen maken en kunnen doen. Dus ik kom nu een tweede leven aan na het voetbal. Ja, dat is weer dit. Ja.